Ja, dames en heren, begin dit jaar nam Angelique Leenders de slagerij over van Maurice Verschuren. Een gevestigde naam verdween uit het Venraadse, maar een nieuwe, en voor heel veel Venraynaren ook een bekende naam, kwam daar dus voor terug. En hier aan tafel Angelique, maar ook Harm Leenders. Welkom. Ja, Angelique, begin toch even met jou. Hoe is die overname eigenlijk tot stand gekomen? Hoe is dat gegaan? Tot stand gekomen? Nou, ja, we hadden op een gegeven moment wel een beetje door dat Maurice misschien wel eens een keer de zaak zou kunnen verkopen, zeg maar, onder het personeel. Want even voor de mensen, jij was werknemer in dienst bij Maurice Verschuren. Ja, 7 jaar nou. Ja. En op een gegeven moment kwam ik natuurlijk vaker thuis, zo van, nou, ik weet het niet, maar ik heb het gevoel dat. En ik zou dat heel erg jammer vinden, want het is gewoon een heel leuk bedrijf. En waardoor Harm op een gegeven moment zei van, is het niks om het zelf te gaan doen? Ik zeg, nou, dat weet ik ook niet. Maar uiteindelijk hebben we verschillende onderzoeken gedaan samen. We zijn in Antwerpen geweest, verschillende bedrijven bezocht. Maurice gevraagd van, goh, hoe zou je er tegenover staan? Heb je die eigenlijk wel dat idee om het te gaan verkopen? En waarom Antwerpen? Omdat het niemand mocht weten natuurlijk. Oh, ja. En meteen een leuk weekendje al. Ja. Maar in Antwerpen zitten gewoon ook hele mooie slagerijen, zeg maar. En die zijn daar ook denk ik wel wat verder in. Ja. En dat hebben we ook wel zo ontdekt. En in Zuid-Limburg hebben we bezocht. En uiteindelijk ook zijn we in Bergen geweest. En we werden steeds enthousiaster om het zelf te gaan doen. Ja. En vooral samen, zeg maar. Dus ja, toen hebben we Maurice een paar keer aan tafel gezien en hij was ook heel enthousiast dat wij dat wilden gaan doen. Ja. Want voor hem was het ook fijn dat iemand het over wilde nemen. Ja. Dus ja, zo is het eigenlijk begonnen. Ja, en nou, dit jaar was dat zover. En nu zijn als het ware de rollen omgedraaid. Jij geeft leiding aan het bedrijf. Jullie zijn eigenaar van het bedrijf. Ja. Maar Maurice werkt nu in dienst bij jullie, toch? Ja, hoe gaat dat? Ja, op zich gaat het goed, moet ik zeggen. Dus het is wel even wennen geweest, en vooral in het begin, want toen we nog niet verbouwd hadden, kwam je toch, vond ik, in de zaak binnen van Maurice. Ja. En uiteindelijk na de verbouwing was dat eigenlijk weggenomen. Ja. En ik moet zeggen, iedereen is gewoon super enthousiast gereageerd van het personeel. Ja. En heeft er ook heel veel zin in, omdat wij natuurlijk weer hele andere plannen hebben en er vol tegenaan willen gaan. En de slagerij heet Keurslager Traiteur Angelique Leenders. Wat was jouw rol dan, Harm? Want je zit hier ook bij aan tafel, hè? Nee, maar dat niet voor niks is. Ik ben de zaterdaghulp. Ja. Nou ja, goed, ik zie wel eens iets voorbij komen op social media dat je in de spoelkeuken staat. Ja. Maar ik neem maar dat je meer doet dan dat. Ja, eigenlijk alles niet met vlees te maken heeft. Dus zou maar zeggen, van het afwassen tot de verzekeringen en al het financiële afwikkeling van de zaak. Ja, en dat is jouw rol daarin. Ja. En dat gaat ook goed? Het gaat goed, alleen ja, als de zaterdaghulp er niet is, dan moet ik zelf even afwassen. Ja, nou ja, goed. En dat moet ook gebeuren. Ja, zeker, en er is niks mis meer volgens mij. Nee, zeker niet, absoluut niet. Jullie zijn ook aangesloten, weer moet ik dan volgens mij zeggen, bij de Keurslager. Wat houdt dat in? En wat zijn dan de voordelen om aangesloten te zijn bij zo'n vereniging, moet ik zeggen, geloof ik? Hè? Ja, de voordelen zijn onder andere dat... je mag eigenlijk alles zelf bepalen, maar in principe de recepten, de vernieuwing zeg maar, van aanbiedingen, het wordt elke week krijg je gewoon een nieuwe aanlevering. Waardoor je zelf niet hoeft na te denken over recepten zeg maar, die hun maken. En ja, er wordt gewoon heel enthousiast op gereageerd, ook door de klanten, zeg maar, omdat je elke keer iets vernieuwends hebt. Ja. Daarbij word je in alles ondersteund. Dus stel dat wij een keer zoiets hebben van, goh, hoe gaan we hiermee om wat betreft personeel of andere dingen waar we tegenaan kunnen lopen. Dan hoef je maar te bellen en dan wordt daar dus ook actie in ondernomen. Ja. Dus die komen dan naar je toe en die gaan je daarbij helpen. Ja. Nou, dat klinkt als hartstikke fijn. Ja. Maar hoe zorg je er dan voor dat je toch zeg maar, je eigen smoel, je eigen identiteit behoudt? Dat het toch echt jullie slagerij is, jouw slagerij? Ja, in principe is eigenlijk alles wat je nu doet, is gewoon je eigen. Ja. Alleen, ja, dat zijn bepaalde acties die je dan met de keurslager zeg maar meedoet. Dus in principe alles wat er zit, dat is gewoon je eigen ding. Zeg en wat maakt nou
jouw slagerij nou echt typisch Angelique Leenders? Waarom moet iedere venraaier minstens 1 keer binnen zijn gekomen in die winkel? Ik denk de service die we verlenen en met mensen meedenken. En stel dat er mensen een bepaald idee hebben, dat je ze daar ook in helpt. En niet zomaar zegt van nee, dat kan niet of dat hebben we niet. Eigenlijk willen we zorgen dat iedereen... Heb je daar ook een voorbeeld van dat al gebeurd is, zeg maar? Dat het al gebeurd is? Ja, zo van mensen met een idee kwamen die zeiden, nou ga ik regelen. Grote stukken vlees, ik noem maar wat. Ja. Ik kan wel zeggen, ja, die heb ik nu niet. Maar ik kan ook zeggen, goh, ik ga volgende week zorgen dat ik een mooi groot stuk vlees heb. Ik noem maar even wat. Dus in samenwerking met de klant nadenken. Ja. Hey, en behalve dat Harm in het bedrijf is, zag ik ook dat al jullie kinderen een rol hebben in het bedrijf. Ja. Wat doen zij? Nou, Roos die werkt elk weekend sowieso bij ons. En Stijn die doet veel bezorgen, mocht dat nodig zijn. Of barbecues ophalen. We hebben natuurlijk een prachtig barbecue seizoen gehad. En daar hebben we ook bepaalde service aan verleend door het te bezorgen, helemaal verzorgd, zeg maar. En dat heeft Stijn geregeld. En onze Niels die heeft veel in de keuken meegeholpen. Appelschillen en voor de huzarensalade waar we heel goed in zijn. Dus, en heeft een van de 3 ook plannen om het wellicht later van mam over te nemen? Dat weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. Dat zal de toekomst leren. Dat is nog allemaal te vroeg. Ja. Hey, je bent nou even bezig, maar nu richting de toekomst. Heb je nog dromen met je bedrijf? Wil je nog iets gaan ontwikkelen? Waar staat Angelique Leenders over een jaar? Waar Angelique Leenders over een jaar staat? Nou, in ieder geval, wij hebben alles geautomatiseerd nou binnen het bedrijf. En we hebben nou een webshop en zeg maar site. Ja. En we willen zorgen dat dat meer bij de mensen komt. Zodat mensen ook van thuis uit, wat nou iedereen doet, ook bij een supermarkt. Dat je in ieder geval van thuis uit je bestelling kunt doen. Ja. En de jeugd, zeg maar de dertigers meer ook in het bedrijf te krijgen. Dus daar ga ik in ieder geval aan de werk. En dat is mooi, die 2 dingen heb je nou genoemd. En dat hebben al die venraaienaren die naar Pele Maas TV kijken dus gezien. Ja. Dus hou die webshop in de gaten. Het gaat druk worden. Mag ik een heel hartelijk applaus voor Angelique en Harm Leenders. Dank jullie wel.